Een stukje stokbrood voor je bewaren met kruidenboter. Oh, gaarne als ik het niet ontdrief. Nou, dat is wel erg moeilijk. Ja, dat is moeilijk hoor. Ja. Meen je dat? Dat zou kunnen. Ga je niet even een kopietje maken? Vriend. Niet schieten, hè? Hij hoort er eigenlijk niet bij hoor. Nee. Maar het komt niet. Misschien een beetje. Bedanken, zeker Jeroen Vullings, voor hetgeen wat hij vandaag met zijn cd in samen heeft gebracht. CD is behalve door Jeroen ook door een aantal andere mensen geproduceerd. Dat is Rex Jansen en Rex, die wil ik uiteraard heel hartelijk voor bedanken. En Harry Jansen, die staat ergens achter in de zaal. Maar die heeft ook zijn bijdrage geleverd. Harry, heel hartelijk bedankt. Wij als ongeluk gaan er ook vanuit naar trots dat we zoveel gedaan hebben. Wij hebben gedacht om iets terug te mogen doen. De CD gemaakt natuurlijk niet voor niks. De CD gemaakt om toch een stukje winst te maken en uiteindelijk beter van te worden. Je probeert uiteindelijk dan een koude plaat te maken. Ik denk die koude plaat maken is ontzettend moeilijk, maar wij als Hongerclub Duinen op, we hebben er dan toch iets voor gemaakt. Dit CD wegstoppen. We hebben iets aardigs voor jou bedacht, Jeroen. Een CD'tje. Je goud zul je niet halen. Maar hang dit thuis neer, want we hebben voor jou wel een gouden CD gemaakt. Succes met het moet wel goed zijn, als dit ik hier te verkrijgen door de bal zingen, dan wordt het niet verkocht. En ik voor 50 gulden bij de kassa. Het eerste nummer, Rex Jansen. Hey!
de meeste mensen hier, veel mensen zijn hokjes. Toen zei hij van die haren kwam maar even toe, Wilmershuis. En dan lachten wij allemaal. Want toen denken wij, maar dat lukt Jeroen niet. Ik moet zeggen, Jeroen, het is jou wel gelukt. Wat ben je dan? Dat Volumina en Wilmershuis, die zijn vanavond hier. En ik wil een ontzettend groot applaus, niet alleen voor Jeroen, maar voor Jules en voor Mark Gijssen. Want deze avond, zoals die hier is door deze 3 mensen gemaakt. En ik wil een heel hartelijk applaus en bedankt voor hun allemaal.